Lief drummels en drummelinnekes, lief bewoners van Berkelheem, Sint-Antonius, Kuiperplein en Sint-Antoniuspark, allemaal van harte welkom hier in de Toeter, ofwel via de televisie, want ik heb begrepen dat deze zitting vanuit de Toeter rechtstreeks wordt uitgezonden door de Rosa. Een bijzonder woord van welkom aan prins Jeu de Eerste, met zijn twee adjudanten Tinus en Josefa. En dan even het boerenbroedspaar Lei en Sis. Allemaal dus van harte welkom en ook een hartelijk welkom aan de artiesten van vanavond die voor ons een wonderschoon programma hier voor ogen opvoeren. Ger is de drummel in de persoon van prins Paul de Eerste, prinses José, twee adjudanten Joost en Wim, onze voortreffelijke ceremoniemeester Leo met zijn dansmarietjes en de ganse raad van 11 keer gedaan, Leo. En de ganse raad van 11 naar een Toeter gekomen om eens een paar uur met Ovalvest carnaval te gaan vieren. We hebben dus, wat ik al zei, een schitterend programma. Dat zullen direct ongetwijfeld zien. Maar voordat het zoiets is, moet ik even ook speciaal welkom bieden de directeur van Berkelheem, Anton van der Heijden. Hij zal direct van mij de microfoon overnemen. Hij wil ook wat gaan vertellen. Ik zou zeggen, Anton, hier hebben we de microfoon. Ik neem aan dat je gehoord verstaat, dus zul ik wel weten wat je moet doen. Alsjeblieft. Frans, hartelijk dank. En je merkt al meteen, Frans, Horsten versta ik, maar netjes gezegd, praten doe ik het nog niet. In ieder geval wil ik de dreumel hartelijk welkom heten. En niet op de laatste plaats prins Paul en prinses José. Maar voordat ik officieel tot u, prins Paul, iets wil zeggen, denk ik dat het op zijn plaats is om te beginnen met een korte herdenking van vorst Niemus. Piet Pauwelsen, 11 jaar lang trouw vorst in Berkelheem. En in de voorbespreking zei Piet Verhaag mee: Anton, doe een gedicht, maar maak het niet droevig. Ik heb het geprobeerd. Maar ja, ik kom van boven de rivieren, dus steel ik ook wat. En ik heb gezocht bij Toorn Hernemans. En die zegt dan: zijn wij onderweg naar iets? Of is dit maar een reis van niets? Leven tussen vreugde en pijn. Zou dat werkelijk leven zijn? Is het leven zomaar leven? Of een deel van een groot plan? Soms kom je iets eeuwigs tegen. En heel even denk je dan dat het licht weer op kan stralen uit de diepe duisternis. En dat het leven wordt geboren uit wat gestorven is. En ik denk dat het laatste hetgeen is wat Piet wilde: mensen meer vreugde bieden dan verdriet en pijn. En Frans, op deze wijze denk ik dat wij, bewoners, medewerkenden van Berkelheem en Antonius, de dreumel deze avond in handen willen geven. Echter,
voordat jij die microfoon weer terugkrijgt, moet ik van Leo wat terug hebben. Piet heeft mij elk jaar voor schut gezet hier. En ik denk dat Leo die kans niet krijgt. Leo, jij maakt je al zorgen over die bloemetjes. Die pak ik zo. Ik wil eerst deze oorkonde hebben. En Frans, jij zei net al, het horsten, dat versta ik. Praten kan ik het niet. Ik weet niet of het de bedoeling is. Ik kan de proclamatie in het Nederlands voorlezen. Maar misschien is het heel gepast als jij hem in het horsten voorleest. En voordat er weer allerlei mensen beginnen van hoe weet hij dat dan? Hij is door een echte horste opgesteld. Frans, dat moet, alhoewel ik vermoed dat jij meer uit Mierlo komt. Ja, lieve Dreumels, dan zal ik het ook proberen op zijn hoster, maar dat is ook mengelmoes, want uiteindelijk ben ik in de middelste. Maar we zullen het proberen. Wie, Antonius, uit het Gelderopse, zich schrijvende van der Heide, in functie als meest anti-cannibalistische directeur van Berkelheem, bepalen dat gij, de luchtige hoogwaardigheidsbekleder, Prins Paul I, heerser werd over Berkelheem en den Toeter. Grootvos van de dokter van de Merendonksstraat, hertog van het Antoniuspark, baron van de Kuiperpleinflat en werd opgenomen in de orde van den Toeter onder voorwaarde dat ten eerste gij met deze dag in huisbrief en niet in New York rent. Ten tweede, gij er over verre van houdt om als meester Paul op te treden. Ten derde, gij overdrag naar de regels van dit huis, tenminste als prinsjeu die niet veranderd heeft. Ten vierde, gij jong mag blijven en op gemakkelijke schoon mag blijven lopen en zo de lol Oedracht binnen dit rijk gegeven in Berkelheem op 24 februari 1990. Frans, ik wist niet dat er zo weinig verschil was tussen het Meerloos en het Horster. Hartelijk dank. Ja, we moeten hem netjes dichtbinden, Frans, want anders moet de prins zo sjouwen. Zit goed, Frans. Prins Paul, alstublieft. Dat is het papier. Daarbij hoort ook nog een onderscheiding. Die wil ik u graag omhangen. Frans, en zoals de goed directeur betaamt, heb ik nu mijn werk gedaan. En voor prins Paul is al gezegd dat hij zich volgens de regels van dit huis en voor zover prins Jeuze nog niet veranderd heeft, moet gedragen. Ik hoop dat het jou vanavond ook lukt. Veel succes. Dankjewel en een applausje voor onze naamtoer. Ik denk dat ik op naam van prins Paul en prinses José spreek, dat ik ook en heel Berkelheem moet bedanken voor de mooie proclamatie, voor de onderscheiding en het busje bloemen en dat we natuurlijk zo gastvrij hier ontvangen werden. Bedankt Anton en ik denk dat prins Paul ook wat in petto heeft en dat hij zijn huishouden geer wil uitreiken aan Anton. Mag ik ook verzoeken naar de prins te gaan.
Dankjewel Prins Paul. En dan al deze uitreikingen wederzijds gaan we dus nou echt beginnen met het carnavalsprogramma. Ik ga hier van de Joekskapel en die heb ik net bewust vergeten welkom te heten. Dat wil ik nou doen, want nou gaan ze aan het werk. Een dik applaus voor de Joekskapel, 2 verraad onder leiding van Herman Nelissen. Het zijn allemaal leraren van de LTS, dus ze zullen ons wel een lesje muziek geven vanavond. Mag ik jullie dan nou aan het werk zetten? Ik vraag een buitenmaars, dan brengen we Anton van der Heijden netjes terug naar de zaal. Leo, dan blijft er heel even wachten. We krijgen dan een muzikaal intermezzo van 2 vooraf en daarna brengen we het een. Ger en een buitenmaars. Dankjewel, 2 vanaf voor deze lange buurtmaas. En nou moeten we meteen doorblazen. Wil je hier een pittig stukje muziek van 2 vanaf.
Dankjewel. Joekskapel, 2 voor haar. En voordat we Ubbedum nou naar binnen laten komen, wil ik toch nog even, ik neem aan dat je me dat niet kwalijk neemt, toch heel even mijn eigen moeder van harte welkom heten. Mam, amuseer hè. Als de Joekskapel er klaar is, dan ga ik hier en de buitenbaas en ceremoniemeester Leo brengt met naar boven het duo en Zo, een goedenavond. Zo, een hele goede avond allemaal, beste mensen, dames en heren. Mannen. Mannen. Vingen en vonden jullie het ook altijd zo fijn en zo gezellig en ook zo plezierig om samen met de vrouw en de ganse dag mee klier te gaan kopen? Dames, vonden jullie het ook altijd zo plezierig om mogen mens en de ganse zaterdag mee op slijptouw te nemen door de stad? Papa moet met mama passen, hij moet nou in het nee. Hij sjouwt met hele grote plastic tassen, ook was de dag maar weer voorbij. Hij moet al meteen een klein pashugske in, het klapdurke kunde wie zie. Hij rukt vlot de eerste 10 pack maar nissen, die hoeven we heel zeker niet. Box in, box goed en jassa en jazoet, papa den baalt als een stier. Ten slotte neemt moeder dan toch een besluit, we kijken nog hier even weer. Papa moet met mama passen, hij moet nou in het nee. Hij sjouwt met hele grote plastic tassen, ook was de dag maar weer voorbij. Nou 6 van zo'n zaken heeft pap het wel gezien en zoekt voor waar hij zitten gaat. Ze krijgt hem nou nergens geen pashok meer in, dus moeder pest zelf maar wat aan. Een blouseje en rugske, ook schoon en nog meer, papa die nou nimmer klaagt. Ze stukt zich weer goed in de allerleeste klier en zegt, wat zie wij goed geslaagd. Papa moest met mama passen, de dag is haast voorbij. Hij sjouwt met grote volle plastic tassen, want mama stook zich in het nee. Dank u wel. De mensen, dat zie je ook altijd voor een stuk nostalgie. En voor het volgende liedje gaan we dan even een stukje terug in de tijd. Toen er namelijk nog geen douches en volautomatische wasmachines waren, toen kende een moeder in feite 2 wasdagen. Zaterdags de hele rij kinderen en 's maandags de klier die ze een week lang aan hadden gehad. Maar het was een schone tijd, want met groene ziet kreeg een moeder toen alles schoon. De sokketel wordt heen gestort. Zolang wie al het water kort, dan in de kuip en 1 voor 1. Wordt de gewassen van toch
is of ik het nog voor mij zie. Als nummer 7 in de rij. De vuur wat zwart, de negel vies. Het water als blauw en grijs. Groene zier, zonder blok. En een borstel gebroekte moederrok. Groene zier, niks was gezonder. En overdempt, nog even schurken onder. De pyjama was al klaargemaakt. Naar bed passen met orenvaak. Negel geknipt, de hoor gekend. Een schone onderbox en hemd. De geur is hier ook nog fris. Op zondagmorgen in de mis. Maar dags erdoor, hij nam het zwoord, omdat ook daar weer was daarvoor. Groene zier, zonder blok, en een borstel gebroekte moederrok. Groene zier, niks was gezonder, en onbedempt. Nog even schurken onder groene zier. Dankjewel. In Venlo, beste mensen, daar zingen ze met de vastenavond onder andere Venlo am Rijn. Maar dat zou je eigenlijk beter kunnen zien, Venlo te klein. Want Venlo, dat wil maar inpikken. Maar de anderen, die pikken dat niet. Venlo dat jat, dat doen ze nou al jaren. Venlo een stad, hoe zien ze zo geworden? Op werd de nacht toen dat nog niet begos was. Toen Grubbevors naar kant van Grubbevors was. Een boer pikt mij en voer, maar dat Venlo jat maar door en straks willen zien. Ook Horst er nog bij, maar voordat de joekes haar niet krijgt, is hem de nek al een gedraaid. En we sturen hem dan terug als halve haan. Dankjewel. Zeg, Mat, kende je Frans? Wie? Ja dus. Want wie, dat is Frans voor jou. En in Horsten wordt er ook wel Frans leren praten. Want een Horster middenstand gaat langzaam maar zeker op de Franse tour. Zie de in ons centrum en je ziet de voet en je kijkt is goed, wat zit er daar? De winkelnamen hier van onze middenstand, daar vindt de onderhand geen bal meer aan. Dat wie tussen zelf ook en door kunt hier en door, zoer, vuur en overhandelingen. En terwijl als je het lezen kunt bij ons in Hoors, gedistingueerde Franse namen zit. Bonjour, madame, zet me bij la belle, wat vindt gij van deze oerbel? Raak niet in paniek van de prijzen bij de chic, het is het allernieuwste model. Bij rendezvous kosten dineren, geledo eten is flamberen. Wie is er met de Franse flauwekul de gos souverier? Wij dachten van wel. En de Franse naam klinkt een beetje chic en het trekt publiek, neem dat maar aan. Achterblijven kan hij, want in middenstand mikt op elke klant en niemand kan. De Stierstraat gaan ze onder andere veranderen helemaal. En straks sprukt de klant van de hoogste middenstand, ongemerkt een aardig woordje Frans. Parkeren de deur op de Place Lambert voor een Louisie naar Guapier. Voor de dag madame heet Bouvier
van de Vliets eet toppen, shoppen. Een bobsalade van La Poppe. Wie begint er als er alles vrouw is met iets nees. Souvenier, dat wordt weer Schubert. We zitten er hier vlakbij. Het is er nog maar voor een heel klein stukje, maar het gaat heel goed zweren. Kapellenhof. En dat wordt allemaal hertog Zus of hertog Soerlaan. En stel nou voor, Jochem Cox de Christo over pakweg 2 jaar bezoek uit Duitsland. Die rijden en die rijden en die zeuken en die zeuken. En die haalden ook tenslotte af met de vraag. Kennen ze Jochem? Jazeker. Hoe woont der hertog? Daar Kapellenhof. Als ik toch eens geld heb, ja bedabbedabbedabbedabbedabbedabbedai. Koch ik bij sober de karmenij en elke dag weer dergelijks fly. Hey, ik zou niet meer gaan werken, ja bedabbedabbedabbedabbedabbe, dat is toch wel tof. En ik kocht mee ook een stukje grond, ergens midden in Kapellenhof. Ik bouw een hoes met marmeren vloeren en een dubbele garage. En vanzelfsprekend met dubbelglas. Ik wil een badkamer met een bubbelbad en ook met een bidet. En een tuinhuisje van in de chalet. Als je dat maar weet. Als ik nog eens geld heb. Ja bedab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 beda
dansen, hoi, hoi, met zo'n mooie kleren. Jabbe dabbe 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 opgedoft. Ja, dan denkt iedereen meteen, dit wordt zeker het Kapellenhof. Want in die wieken, voor de rieken, koopte ook de korneerij. Anders stelde door überhaupt niet mij. En elk hoes heeft van voor en van achter en nog sommige op zien. Op zijn minst een dakepel of 3. Als ik toch eens geld heb, jabbe dabbe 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 dots. Maar wij kregen nooit zoveel bier, nooit zoveel bier als die van Slots. Tango. Beste mensen, wat is er nou eigenlijk fijner als 's avonds thuis op uw eigen kamer in uw eigen luie stoel voor de televisie te zetten met de afstandsbediening in de hand. Knip, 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 knip. Ja, het is voor der mooi droef op de vaderlandse buus. Allemaal herhalingen van een Bels en van een Pruus. En dan doet de af en toe al eens een dutje. Of gegriet weer naar de pinda's of een nutje. Ja, we zien de grote namen van de oude Karel. En wie kijkt er nou in godsnaam voor de lol naar de EU? Josje Brink en al die andere bekenden. Worden ingehuurd door Jopie van den Ende. En nou Club Joop met zijn sterrenclub. Oei. Toch nog bij Veronique op een slum. Oh ja? Ja la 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 la, Joop van den Ende. Zo in de ellende. Van Luxemburg wou je zelf zenden. Wel Veronique met erotiek die geen kende. En weet maar kieken, ja wat mende. La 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 la. Voor de VARA klinkt er straks een requiem misschien. Mede door de RTL met een Metal magazine. Koop maar gauw een satellietantenne. Dan kun je ook aan die bloedigrieten wennen. Straks schaffen ze in Rome bij het Vaticaan ook een eigen televisiezender aan. En dan wordt hij voor ons de zuiderling. Bisschop Gijssen, de eerste zendeling. Hij zorgt ervoor dat aan elke mis onbevlekt te ontvangen is. Oelala, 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 ken Veronique voor de katholieken. Maar wat spreuken, hoe de encyclieken,
Humane vitae, onthouding periodieke. En wat mende, wenigieke. Nee, nee. Het volgende liedje, dames en heren, dat is speciaal voor de mannen van de Rood van Elf. Want laten we eerlijk zien, de 40-jarige leeftijd bereiken, dat is een zeer kritisch punt in het mannenleven. Het wordt nou al erkend. Die mannen die komen dan namelijk in de zogenaamde penopauze, oftewel de midlife crisis. En midlife wil voor veel van die mannen ook letterlijk zeggen in het midden van het life. Zie je de 40 net gepasseerd, man daar wordt het zwoer. Het begint met een buksje en er kunt nog hier en door al wat vieze hoor. Gekleed wat jonger als 10 jaar terug, gevlokt wees naar een meid. Dat is de man zien penopauze, de tweede puberteit. Zie je de 40 net gepasseerd en de haverstuk. Daar begint een twijfel over door mij daar. In de toekomst nog wel goed lukt. Gezond en getens, gesmeerd voor mezelf, gevoeld alweer bevrijd. Dat is de man zien penopauze, de tweede puberteit. Zie je de 40 al gepasseerd, doet maar rustig aan. Van al het joggen en het trammeland werden door nou beter van. Vergeet het maar gerust, en wat gelust, wat minder of wat meer. De penopauze is daar wel wat puberaal, maar je krijgt geen puusjes meer. Nee, nee. Horstelkermis, beste mensen, dat is al meer dan 100 jaar de snoepkroon van Kamp Smop. Horstelkermis, dat hebben we allemaal meegemaakt van klein tot groot. En sommige dingen die zien eigenlijk nooit veranderd. Horstelkermis, dat is de snoepkroon van Kamp Smop. Maar Horstelkermis, dat is ook van Lambertusplein naar Wilhelminaplein lopen en weer terug. 10 keer heen en terug geweest. Wat hebben we gelopen? En dubbeltje, waarom in de test een big Amsterdam te kopen. Rikke tikke op de hoed, judevet of spekken. Plekken regen, hand en snoet, van aan het wien vol lekker. Kermissek en veter erop. Alles hij kan smop. Met 16 jaar, toen leven we van Martina Moreske. Aan de grond van Kamsselbeen, we dronken al een flesje. Bij Hoebegouw, een zak patat, geen judevet, geen spekken. Maar 's woensdags overs net voordat de kermis ging vertrekken, hoe bekans het laatste geld voor snoepjes neergeteld. Nou stiert er nog die carousel en op de schommel ziende, maar doorvergiert dit keer de bel voor mijn eigen kinderen. Ze strolden en ze lachten toen ze op de bedjes zoten. Je zit weer in gedachten, zo hij zelf genoten. En voelt er ergen hij dat ik bij kans weer tik, tik, tik. Lieve mensen, dat rest er ons nou niks meer. Als in ons laatste liedje
ons motto voor de vastenavond uit te zingen. Mensen, niet praktiseren, bekijk het leven van de vliegkant. We moeten qua geld met het goeie nemen, want geluk heeft me niet in de hand. Mensen, niet praktiseren, al hier het schemel en is het leven zo. Zolang de wereld rijdt, is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Zolang de wereld rijdt, is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Dank u wel. Dank u wel. Wat jammer dat dat weer het laatste liedje was van Ummenum. Daar kunt je uren naar luisteren. En je kunt ze ook huren. Gisteravond nog waren ze op de radio. Vanmorgen waren ze alweer op de radio. Vorig jaar waren ze op de televisie. Waar is Ummenum niet? Ze waren gelukkig ook vanavond in Berkeley. En daar bedanken we ons heel erg voor. Ik huurde bij een van die liedjes over knip. Met dat afstandsbedieningsapparaat. Maar als je langer nu doorknipt, dan krijg je een zender en dan begint je met de oren te knippen. Deze 4 mensen, en dat wil ik toch even vertellen, zijn 14 dagen geleden onderscheiden in Maastricht. Ze hebben daar de hoogste onderscheiding die ons Limburgse kent gekregen aan de Nare Universiteit Limburg, de 0, hebben zij de titel doctorandus in de honoris causa gekregen. Ik vind dat dat een dik applaus waard is. Ummenum, ze zien razend populair. Helaas moeten we er nog weer afscheid van nemen, maar wij zeggen gewoon tot het volgende jaar. Bedankt Wim, bedankt Matt. Veel succes nog voor de toekomst. En ik denk dat je Geer nog even met Prins Paul ten Ierwiel wilt spreken. Noordweg, hè? Ze hebben zich de Ierwiel goed laten smaken. Maat glundert met zijn ganse gezicht. We nemen afscheid. Mug ik van Kwierverlaat en de Butema's en Leo. Breng weg Ummenum en dan brengt u van de Raagtroet mij de slagerzangers.
hier zien ze dan de jongens en meisjes die dit jaar de slagers van ons gemaakt en gewonnen hebben en op de plaat terechtgekomen zien. En we beginnen met het eerste liedje. Dat heet Alles wat van ons afkomt en het wordt gezongen door Doorgestoken Kaart. Ze werden via de band begeleid, maar ik moet erbij vertellen, alle arrangementen van de liedjes zijn geschreven door Gelde Mulder, de leider van de Multale muzikanten, die ze ook muzikaal begeleid hebben. Alles wat van ons afkomt. Ik kende het drek, zeg vind ik dat gek, toen ik het echt had gehuurd. En ik weet al hier, maar iedereen zong het bij ons in de buurt. In de zinging door zag van mijn pad, kan dat niet zo schot, maar wat hij had. En vaste noten smelschut, ik door ons Rungelse land. En jong en oud, dat werd alweer, hier is wat aan de hand. Van achter van de luistering, wie aan de diekerhei. En alles wat van ons afkomt, dat vindt hier zinnenvrij. Want alles wat van ons afkomt, dat zingt hier allemaal mee. En iedereen springt, het bosrijden swingt, zo zien we hier eigenlijk in Hoesje op naam. Burgers, Allah! Zo zijn we hier wel bekend. Zo we leven alleen van de loon, en dat houden we jarenlang vol. Vaste noten spelschut, ik door ons Rungelse land. En jong en oud, dat werd alweer, hier is wat aan de hand. Van achter van de luistering, wie aan de diekerhei. En alles wat van ons afkomt, dat vindt hier zinnenvrij. Want alles wat van ons afkomt, dat zingt hier allemaal mee. En vaste noten speelschut, klinkt door ons Rungelse land. En jong en oud, dat werd alweer, hier is wat aan de hand. Van achter van de luistering, wie aan de diekerhei. En alles wat van ons afkomt, dat vindt hier zinnenvrij. Want alles wat van ons afkomt, dat zingt hier allemaal mee. Dankjewel, Jacques en Peter. En het tweede liedje wat nou gezongen wordt, dat is Hey Collegé. En dat wordt gezongen door Rob Driessen en Wim Tufus. Hey Collegé. Wil wat kijken naar de auto, zo stil en zal hier. Soms kom ik je dat mee op voor, die wil wat bij mij zien. Ze keek me leven aan en ik kreeg een mooie kleur, dat net die stelde toen aan mijn deur. Hey, ga degene met mij in deze vaste ongespied, wil ik dat geen bij mij zien. Hey, ga degene mij met mij naar een of ander leuke feest, dan wordt het allemaal oké. Hey, ga degene mij met mij naar
Ik heb het met je door niet laten staan. We waren een aardig stel. Als we door het dorp gegaan, op de en niets gehaald. Dus ga je al in, nou dan dit man is wat flauw. Slaap op een met je armen voor de gang. Ik hoor de gingen met mij in de vaste overstiek. En ik heb geen muziek. Ik hoor de gingen mij met mij in de brandelijk. Dat het is allemaal oké. Ik hoor de gingen mij met mij in de brandelijk. Dat het is allemaal oké. Dankjewel, Rob en Wim, voor Hey, ga de G. En het derde liedje, dat is Hart in de War. En dat werd gezongen door Mien Vermeeren. Ja, Wim, ik begin dat te leren. Kijk, al had ze mee al van hier. Ja. En Rob Driessen. Ze brengen een geld van de winst hier boven, die jongen. Mien en Rob, ga de gang. Het lied kan allemaal zo mooi en veel beloven. Zou je dat nou komen door het weer op de steen? Ik doe het niet, kan niemand mee dat zeggen. Dan zeg ik echt gelukkig zien, is gekke daar. Wilde je even helpen hun roep te leggen? Want anders vliegt het weer als handen in haar. Gedachten zien dit hele jaar, of dat kan toch ik hoor. Toch zal de stoel maar even door, ik kan de nacht niet doen. Ben ik aan leven, met zonder witte snoer. Hoe zou het komen, dat ik met vaste ogen. Zodat ik achter is en iedere keer maar weg. Het lied kan allemaal zo mooi en veel beloven. Zou je dat nou komen door het wereld doorspelen? Ik weet het net, kan niemand mee dat zeggen. Dan zou ik echt gelukkig zien, die stekken daar. Wilde je even helpen hun roep te leggen? Want anders bleef het niet als handen in haar. Ik zie de lucht die stijgt en dat zie je wel uit. Als ze zelfs in de week ging, nou die hebben nog niet dat. Die pakken zelen en dat mocht er eigenlijk gar niet door. Gewoon er tegenaan, maar die volg ik dan wel storm. Hoe zou het komen dat ik met vaste ogen zo druk in hart verlies en iedere keer maar weg. Het lied kan allemaal zo mooi en veel beloven. Zou dat nog komen door het wereld door de speel? Ik weet het niet, kan niemand mee dat zeggen.
Dankjewel, Mien en Rob. Hart in de waar en dat raakt ik net ook een klein beetje. Het laatste liedje, de winnaar van 1990, de slager van ons dus. Dat is alles, sorry, dat duidt het vuurjaar en dat wordt gezongen door Dorothee Cox. Kattenmiesjes, blije has, het is nog vroeg, maar ik denk als de kattenmiesjes weer aan het kruien gaan, dan zullen er ook gauw weer bloemen staan. En is het met de winter echt gedaan? Ik wil het veel in de lucht, de winter was al lang genoeg. Ik wil weer vaste lovend vieren. Ik dans een welsje op de straat, jullie zangjes in de moord. Ik wil weer vaste lovend vieren. Ja, ja, de maan die schijnt, ik ben een roosterkind. Van vastenavond kreeg ik nooit genoeg. Ja, als de maan daar schijnt, wil ik mee een roosterkind. Daar doet het veel jaar in de lucht. Met vastenavond ieder jaar, al is het goede nacht, wat zo niks geld mee doet. Ik hou de talen niet. Ik zing dan gauw mijn vastenavondsklied. Dan huurt het tijd dat ik deze dag weer vier. Ik voel het vuurjaar in de lucht, de winter was al lang genoeg. Ik wil weer vaste lovend vieren. Ik dans een welsje op de straat, jullie zangjes in de mond. Ik wil weer vaste lovend vieren. Ja, ja, de maan die schijnt, ik ben een roosterkind. Van vastenavond kreeg ik nooit genoeg. Ja, als de maan daar schijnt, wil ik mee een roosterkind. Daar doet het veel jaar in de lucht. Ik voel het vuurjaar in de lucht, de winter was al lang genoeg. Ik wil weer vaste lovend vieren. Ik dans een welsje op de straat, jullie zangjes in de mond. Ja, ja, de maan die schijnt, ik ben een roosterkind. Van vastenavond kreeg ik nooit genoeg. Ja, als de maan daar schijnt, wil ik mee een roosterkind. Daar doet het veel jaar in de lucht. Dat duidt het vuurjaar, gezongen door Dorothee Cox. Dankjewel voor deze schoolliedjes. We hebben ze al dik gehuurd, gelukkig dik mogen huren en ze werden met de dag mooier. Ze zien net zo mooi als het weer.
mag ik de zangers en zangeressen vragen om met Prins Paul samen de Irewien te nuttigen. En wij bedanken ons bij Dorothee en Mien, bij Peter en Jacques, bij Rob en Wim. Je ziet het is hier heel gezellig hierboven. Prins onderhield zich. Ja, ik wil eigenlijk geen spelbreker zien. Maar ja, er komen nog veel meer artiesten. En je hebt nog daar genoeg om gezellig te keuvelen. We nemen afscheid van de slagerzangeressen en slagerzangers. Bedankt, tot ziens. Geer en de buurtemaas van 2 uur af om de slagerzangers weg te brengen, Leo. En dan brengt de met van de achter de dansgarde die ons de gardedans komen presenteren voor Prins Paul en Prins Jeu. Buurtemaas. De gardedans, de heet Adelheid en de muziek is van James Last.
Wat is dat mooi, hè? Op de andere zitting over dan zogen ze van heel kort. Nou hebben we het dus van de rug afgezien. Maar het is van alle kanten even mooi. Maar daar staat de garde van de Dreumel ook voor bekend. Dat ze geweldig dansen ieder jaar. En ik denk host dat het aan deze zaal ligt. Want iedere week trainen ze hier keihard. En de resultaten hebben we vanavond gezien. Dat hebben ze begin januari ook bewezen bij de Zuid-Nederlandse kampioenschappen. Waar ze met deze gardendans de derde prijs in de wacht hebben gesleept. En dat is ook een applausje waard. Mekjes voor de zomerse keer, dankjewel. Mag ik u vragen om even de trappen op te komen en met Prins Paul oude Ieren limonade te drinken. En nog een applausje van de zaal voor deze schone Mekjes. En ik kan best op even vertellen, het is niet niks om deze dans te dansen. Zo'n hoog tempo, zo'n snelheid, ik huur ze hier nog zo. Joost, hoe je het nou doen zeg? We hebben echt zijn team dus. Ah nee. De Ierewien, dat was heerlijk. De Erenlimonade is nog lekkerder. Zeker als je zo'n zware dans achter de rug hebt. Mekjes van de Garde, nogmaals bedankt. Ceremoniemeester Leo en de dansbriekjes. Breng deze Garde waardig terug naar achter in de zaal. En dan brengt de Van Douwhout mee de butenredner van vanavond. En dat is niemand minder als Pierre van Helden uit de Melderse, de buutkampioen van het vorig jaar. En ik denk dat je met een dik applaus mag ontvangen zo dadelijk als je hier boven staat. Geer en een butenmars van ieder gezicht. En Jerke kunt in de buurt als de bloemist. Daar is hij dan, Jerke de bloemist.
Nou zeg. We zijn niet blij dat ik hier boven sta. Maar van Prins die wil je nog een scheutje van mij pakken. Maar dat moet gaan niet. Nee, want ik ben vanavond niet te sterken. Ik verkoop losse planten. Maar ik heb ook vaste planten. Ik heb de zaak overgenomen van mijn vader. Maar jong, zegt hij, zoeken we hier een vrouw. Want ik zie u zo druk met een ander bloem gelopen. Ik zeg, pap, waarom zou ik een vaste plant pakken? Als de sneeuwbloemen toch het goed voorziet. Ja, dat is toch zo, hè? Maar wat na een paar weken is het mooie eraf. En dan pakt er weer een ander. En ik blijf baas in eigen baas. Maar ik heb toch een scheutje gewonnen. En het is een mooie vaste plant geworden. Dus je gebruikt ook nooit een oorlog. Nee, eigenlijk die bladglas. Ja, mijn zaak die loopt ontzettend goed. Mijn bloemisterij, vergeet me niet. En als de zaak goed loopt, gebeurt er ook veel geld. Maar we brengen niks naar de Rabobank. Nee, we potten alles op. Ja, en omdat de zaak zo goed loopt, ben ik ook nog lid geworden van de wandelclub De Uitlopende Viooltjes. Want laatst kwamen we nog een jong van de Uitlopende Viooltjes bij mij in de winkel. En toen zei hij, ik zoek een grote bos bloemen. Voor mijn nieuwe vriendin. Ik zeg, heb je wat speciaals in uw gedachten? Wat dan zei hij, wat je bloemen voor nodig hebt. Ik zeg dus, ze weet al van de bloemetjes en de bijtjes. Nou, zegt hij, nou. Maar dit voor alle duidelijkheid, in die bos maar één orchidee in. Ik heb hem zo'n mooi boeketje bloemen gemaakt. En toen zei hij, Jeertje, zetten die bloemen, die zien nog in de knoppen. En gewoon die knoppen wel open. Ja, ik zeg zeker, gewoon die knoppen open. Maar als die knoppen na 3 dagen nog niet open zien, zeg ik. Ja, ik zeg, dan zien de knoppen naar de knoppen. Ja, zo heb ik voor iedereen van een paas en bloemetje. Net kwamen we naar een mevrouw. Voor een bloemetje vroegen voor een man die loog in het ziekenhuis. Ik zeg, is het bierbreuk? Dan adviseer ik gipskruif. Nee, zit ze met de hand tussen de cirkels aangekomen. Toen heb ik gewoon een vingerplant verkocht. Maar wat ik zeg nou, zal ik ze beensnoeien? Nee, zit ze, nee, want we zitten met een groot probleem. Want die kleinste van ons is 3,5 jaar. En iedere avond zit hij bij zijn papa op het knie. En dan gaat dat. Naar bed, zei duimen los. Eerst nog wat eten, zeg ik kapot. En nou zit ze nog in het versje niet meer afmaken. Ik zeg, dat is wel gemakkelijk met toepen, dan kan je er 2 blind houden. Ja, mijn vrouw die heeft zo ook een keer in het ziekenhuis gelegen. Die kreeg bloemen. Bloemen. Dat waren voor de verpleegsters zoveel werk. Dat ze s'avonds de bloemen op de kamer lieten staan.
staan en mijn vrouw met binnenaan op de gang zaten. Maar het waren voor mij wel gouden tijden. Maar na 2 dagen ging ik die bloemen halen. Ja, en dan kon je hier maar oppotten. Maar mijn specialiteit, dat is broedsboeketten. Maar wat laatst komt er nog een jong met een foto van zijn aanstaande. Ik zeg, ik zie het al. Dat wil een drukboeket. Nou, die wordt gewoon groen vergeet. Ik zeg rustig maar. Ik zeg, maar mijn drukboeketten, die hadden langer dan mijn huwelijk. Maar mijn grootste reclamecampagne, die voer ik 9 maanden per moederdag. Onder het motto, wie niet weg. Oh, ik heb er zeker ook een keer bij gedaan. Maar mijn specialiteit is de bloemetjes buiten zetten. Want als ik een keer kwaad ben, dan wil mijn vrouw dat kwaaien. Ja, maar dit is niet allemaal roze geur en maneschijn. Bij een bloem is. Want van de week kwam er een klant gewoon de sneeuwbloemen terugbrengen. Gisteren gehaald zit hij. 1 dag rijk gestaan. En vanmorgen hongersontslag. Ik zeg, dat snap ik niet. Maar want die hebben hier minstens 14 dagen rijk gestaan. Ja, ik zeg het hoe zit, want ik neem nooit een blaad voor de mond. Ja, ik zeg een plant met zo'n groot blaad. Ik zeg, dat durf ik toch niet. Ja, mijn vrouw die hield zo ook heel veel van de bloemen. Mijn vrouw dat is echt zo'n rust, die zo eerlijk wordt. Ze is zo'n vergeet me niet. Ja, ik word zo'n blijte liesje, jongen. Maar als ik de bloemetjes een keer buiten zet, dan is het mij niet aan de kaartjes. Ja, van de zomer heb ik zo nog een keer de ganse dag de bloemetjes buiten gezet met mijn buurman. Dat kwam met een buurman en hij heeft mee 100 graniums gekocht voor in de bloemenbank. En na 2 dagen komt hij bij me. En toen zei hij, Jeerke, dat moest de handgraniums zien. Maar dat zien stonden. Wat moet ik ermee doen? Ik zeg, je water wil geven. Maar zo zijn we hem hangen, zeg. Wie heeft de hele dag na het gehaald, hè? Maar want midden in de nacht gingen we met zo'n slingerplant links en rechts door de tuintjes. Gingen we boos aan. En toen zei mijn buurman, mijn vrouw zei, die kocht dadelijk van geef. Ik zeg, dat kom ik bij jou weten, want ik lieg nog niks meer. Nou, maar ik ben dat die buurvrouw beter verstoken, zeg. Maar want toen we de deur opmaakten, hebben we putzaad gezien. Maar er is ook niks in. Want ik zeg net tegen mijn buurman, ik zeg, kan je een hoes doen? Ik zeg, als je deze kloor uit de bel maar. Ik kom toe en ik wil dus een hangen op de kroegplan toe de trap op kom. Ik geef een eind lig aan. Stiert mijn rust boven aan de trap. Met zo'n bloemenbaas. Het waren zeker wel gezellig vandaag, zegt ze. Ja, ik zeg, mijn auto nog wel. Weet je wel hoe laat het is, zegt ze? Ik zeg, nee, ik zeg, maar gezelligheid kent geen tijd. Ja, en toen kreeg ik een klaarpoers. Ja, als ik zo de bloemetjes een keer buiten zet, dan zet mijn vrouw meestal een bloemist erbij. Jeertje zit net mijn tante. En ik weet niet of dat je mijn tante kent. Tante Azalia. Die is getrouwd met Oome Fiekes.
Jeertje zegt, ik kom een goede kamerplant halen. Ik zeg de Sansevieria amaryllis. Dat is een zeldzame kamerplant. Ik zeg, die blijft maar iedere keer in de 74 jaar. Ben je dat wel zeker, zegt ze? Ik zeg, heel zeker. Ik zeg, en als het niet doet, moeten ze terugbrengen. Ja, zo makkelijk ben ik van de zomer een keer een weer de winkel toe. En toen riep ik tegen mijn vrouw. Die waren net de kunstbloemen in het water geven. Ik zeg, zullen we dit weekend eens naar het vernieuwde keuken opgaan? Ho, roept ze, dat vind ik pijn. Als je er niks doet, maakt heb ik het liefst een lichte eiken met ingebouwde magnetron. Maar, zeg, wat is dat keuken nog veranderd? Vroeger hadden zee, strand, duinen en daar zogen die schitterende bollenvelden. Tegenwoordig hadden zee en dan hadden we 10 bollenvelden. Maar dat blijft. En dat kruid. En de ongepelde wordt steeds minder. Want Nederland is massaal aan het vervellen. Dankzij het bollenpel. Maar ik ben ook nog hofleverancier. Ja, ik doe niet een hof. Maar Prins Bernhard is een van mijn beste klanten. Want ik zeg dat in elke dag een verse anjer in zijn knoop gaat krijgt. Dat is heel wat anders dan Pieter van Vollenhoven. Die zuinige. Maar want die doet al jaren met dezelfde Margriet. Maar ja mensen, waar vinden ze nog op de aardbol en een bloemist? Met een klein beetje humor en lof. Ik ga je nou dit per plaatsje verlaten, anders heb ik dadelijk misschien ook nog een worteltje geschoten. Vast en over samen. Waar vinden nog zonnebloemist op deze aardbol, gelukkig in de Merderse. Fijn Pierre dat je de reis van de Merderse hier naar de Toeter hebt willen maken. Je hebt al zoveel moeten reizen dit seizoen. Je hebt hier Limburg wel zo'n beetje gehad en dat is ook terecht. Want hier staat die Verro, de buitenkampioen van het vorig jaar van 1989. En net als Ummenen, wat ik straks verteld heb, heeft Pierre ook een paar weken geleden in Maastricht die hoge carnavalsonderscheiding gekregen. Aan de Nare Universiteit Limburg, de Nul dus, is ook Pierre gepromoveerd tot doctorandus in de homoris causa. En dat vind ik nog een applaus waard. Proficiat Jerke, met een geweldige buurt, met een hoge onderscheiding. Ik wens over het volgende jaar alweer heel veel succes en we zien ons binnenkort weer bij de buurtclub. Ik zou zeggen, drink met Prins Paul I over welverdiende Ierewien. Aanzetten. Zo lekker. Deze Pierre, dat is zo'n geweldige bloemist. Hij heeft zelfs de dochter van moeder Wielke voorzien. Pierre, hartelijk bedankt voor uw komst en voor het brengen van de buurt. Ceremoniemeester Leo, breng ook deze artiest waardig terug achter in de zaal. En dan moeten we hier even pauzeren, want dan gaan we intussen genieten van een Schunkelwals van 2 Veula. Nou zeg ik het goed, hè? Goed, zo hij.
Burger Kouwers en Buurtmaas een Pierre weg te brengen. Dankjewel. 2 vooruit.
voor dit leuke muzikale intermezzo. En we gaan al direct verder met het programma. Ceremoniemeester Leo denkt hier achter vrouw en brengt met naar binnen de zanggroep Horizon, Mugik van de Joekskapel en de Butenmuis. Goedenavond, dames en heren. Hier staan we dan, Horizon, en ik zou zeggen dat we maar meteen beginnen. Horizon is heel veel, de zaal is ongevuld door. We zingen Gerolds lied mee op, Horizon stuurt heel veel op. Allemaal samen zingt wij uit en niemand gaan we onderuit. Kom vertel de wereld op het doet, Horizon stuurt heel veel op. Problemen zal ik zien wij, die lijkt toch meer waar ik wil zeggen. Horizon is heel veel op, de zaal is ongevuld door. We zingen Gerolds lied mee op, Horizon stuurt heel veel op. Ja, ja, ja. Met wat er tegenwoordig wat los is, als je uit wilt gaan, dan schijnt het dat je tegenwoordig, ja, ik geloofde het ook niet toen ik het de eerste keer hoorde. Er zijn nog meer die ik geloof. Maar het schijnt dat je in Zerum moet zien. Oh, die van Zerum kom ik ook nog door. Dus als er iets tegen zit of het zit niet mee, dan kun je naar Zerum toe, maar zo is het los. Ik sprong met dat jongske af, en maar voor door te zien. En maar voor door te zien. En maar voor door te zien. Ja, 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 ik sprong met dat jongske af, en maar voor door te zien. Maar hij leeft mee doorstroom. Ik stond al anderhalf voor, het was al 9:30. Met het ideeën Piet. Zeg het vandaag was hij, nee, stond al anderhalf voor. Wie het ideeën Piet, zij heeft vergeten zien. Ik ben er nou toch zeker dat ik toen met u afsprook. Dat de beide kerk zou zien, maar God met welke hoop. Ja, ik sprong met dat jongske af, en maar voor door te zien. Maar om op te zien, En maar voor door te zien, ja, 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 ik sprong met dat jongske af, en maar voor door te zien, maar hij liet me doorstaan. En dan kun je tegenwoordig nog altijd pauzeren. Sorry meneer, is dit de discobus naar Zerum? Mijn jong ligt mee staan. Ik loop me nou maar eens school. Ik heb gehuurd dat het zo druk wordt zien in Zerum.
dat is wat voor mij. Ik ben weer helemaal vrij. Je reed dan over de stations, wat hij was soms zo voorbij. Toen is het te rustig, dat is gratis voor mij. Ik wil maar wat beleven, het is meer mijn leven. Ik wil me goed gaan leven, ik ga naar Marabout toe. Ze doen nog naar binnen en het is er zo heet. De ene is alleen, de andere met zijn meid. Gezwierd op de barsten en geschreeuwd het hardste, want de platen werden door je hart gedreigd. Sorry meneer, ik wil geen discobus passeren, want daar is het zo druk. Mijn god, je kriegt er niet in zijn kruk. Sorry meneer, voor mij geen discobus passeren meer. In Hoos is het leuke, je hebt er plezier, daarom lieven wij vullen wat meer. In Hoos is het leuke, je hebt er plezier, daarom lieven wij vullen wat meer. Ik denk dat je ook nog wel herinnert de schoolreisjes van vroeger. Dags tevoren, dat kostte niets lopen, want je werd niet zeker of je alles wat ingepakt had. En op zo'n dag ging er altijd wat verkeerd. Flessen exoot, tenminste in onze tijd, die knapte in de tas. Of gewoon een handdoek vergeten, of veel te weer aangetrokken door mam, omdat het de dag tevoren regende, maar die dag toevallig wel 30 graden wordt. Nou ja, kortom, het was gewoon één doffe ellende. En de kunst was om niet bij die pechhebbers te huren die dag. Maar dat lukte ons stukker niet als waar. Misschien herkende al wat. En dan gingen we altijd naar de schatberg. Mijn god, altijd hetzelfde. Nee, die schoolreisjes, dat was niks voor mij. Op de lagere school, dan ging de NPO met de klas erop hoed. Je ging dan met de bus, iedereen ging daarmee. Genoemd van alles mee, op schoolreis nooit voor. Dat was de directeur, op het vroeg opgestaan. Een zeer zo ingegangen, had de tas ingepakt. Er alles ingepakt, stond in de korte box. Het regende hier hard, dat was die is de pech. En we boren nog niet weg. Nee, nee, dat is niks voor mij. Reden speelt bij maar voorbij. Nee, nee, dat is niks voor mij. Wat maar even zonder mij. Hey, hey. Hey, hey. Ik woon met lijst in de bus. Ik mocht niet altijd weer op mijn plaats. Op het raad never in mijn steek haat. Mijn bruurtje, dat blijkt. Want de Ranja, die heeft gelekt. Zingen die is op de rit. Veel mijn tanden door de lippen. Ik als koe is een appelsie. Maar dat heeft een lekker spuug. De pech heel mag niet op. Ik kreeg de schommel tegen de kop. Nee, nee, dat is niks voor mij. Reden speelt bij maar voorbij. Nee, nee, dat is niks voor mij. Dat maar liever zonder mij. Hey, hey. Hey, hey. Geen dag is zo te werk. Ik vulde niet op, ik had last van je maag. Werd toch in de zonnedag weer zongen. Potje met vet, maar ik wist nooit welk couplet. Ik heb een potje met vet al op de tafel gelegd. Nee, nee, dat is niks voor mij. Reden speelt bij maar voorbij. Nee, nee, dat is niks voor mij. God maar liever zonder mij. Hey, hey. Hey, God maar zonder mij. Breng mij over mij. Hey, hey. Geef mij maar hey. Je hebt wel eens mee, als je op de weegschool gaat staan. En je durft eigenlijk al niet goed op die weegschool te gaan staan, want je hebt een heel erg vermoeden. Maar als je dat dan toch doet en je staat er bovenop en je kijkt heel voorzichtig een bier om af te lezen hoeveel kilo's het nog is, Vriendelijk toch alweer. dan denkt je wel eens mee, mijn god, nou wordt het tijd dat ik er iets aan doe. En daar hebben we ook ervaring mee. Ging les op de weegschool staan, men de
dat ze door zijn slaan. Ik oot mee gauw nog en een friet. Want morgen is het dan zo wiet. Ik drink bukkelig en light cola. Er komt geen gram van af. Linera en suikervrij. En dat trim ik ook nog bij. Als spek, man. Als spek. Ik zoek les in de E3. Foto's van Ostantemie. Rechts nog met en dikke kont. Links woog ze nog 60 pond. Ik keek toen eens naar de mien. Zou de rechtse kunnen zien. De linkse sprak me iets meer aan. Toen ging ik weer voor me aan. Ik drink bukkelig en light cola. Er komt geen gram vanaf. Linera en suikervrij. En dat drink ik ook nog bij. Let eens op je rolverdijning. Ik lei nou al een half jaar, ben nog altijd even zwaar, maar alleen mijn portemonnee, die is nou lichter als sneeuw. Ik drink bukkelig en light cola, er komt geen gram vanaf. Linera en suikervrij. En dat trim ik ook nog bij. Ja, echt mooi hoor. Bukkelig en light cola. Bukkelig en light cola. Maar het zit er nog steeds aan. Dankjewel. Een hele mooie melodie. En een carnavaleske tekst. De buurman heeft wat meer als ik. Hij reed de meeste zaak. Zijn vrouw die luurt al even chic, voor ik weer jou vergaat. De ene maakt zich druk om niks, de andere om geld. En als op club terecht verlies, goeie en bunken op het veld. Mensen kijken mooi in, vastenavond geeft goeie zin. Laat ons zo verder gaan, het is straks niet gedaan. Bedenk er een keer op keer, het leven heeft zoveel meer. En het de mij tegenslaagt, denk daar maar aan vandaag. Menigeen is niet content over lief en snoet. Een kukker of een rimpelke, dat maakt elkaar niet zoet. Maak ook door hem niet te dik, dat kunt er daarna bij. Gezond te zien is veel meer waard, dat vind ik, wat men de geeft. Mensen kijken mooi in, vastenavond geeft goeie zin. Laat ons zo verder gaan, het is straks niet gedaan.
bedenkt er een keer op keer. Het leven heeft zoveel meer en hebben wij tegenslagen. Denk daar maar aan vandaag. Mensen kiezen mooi in, vastenavond geeft gooi zin. Laat ons zo verder gaan, het is straks niet gedaan. Bedenk er een keer op keer, het leven heeft zoveel meer en hebben mij tegenslagen. Denk daar maar aan vandaag. En hebben mij tegenslagen, denk daar maar aan vandaag. En het laatste nummer. Wat zal zien, want wat merg is, dat weten we niet. Dus wat zal zien, zal zien. Vroeger ik was een kleine meid, ik vroeg op smoeken, wat zal ik zien? Zal ik schatlied zien, of een schoolstuk, of zal het ganz anders zien? Wat zal zien, zal zien, wat ooit er moet zien, moet zien. De toekomst kan niet meer zien, wat zal zien, zal zien. Wat moet zien, moet zien. Gestot bij de bank aan het loket, denk bij o eigen, wat zal er nog zien? Je kijkt heel beteuterd, als je het hebt, zou je dat nou anders zien? Wat zal zien, zal zien, wat ooit er moet zien, moet zien. De toekomst kan niet meer zien, wat zal zien, zal zien. Wat moet zien, moet zien. Straks komt de vastenavond weg, waar het op wordt, ik zal er zien. Denk niet aan morgen, denk maar eens zoen, wat er zal zien, zal zien. Wat zal zien, zal zien, wat ooit er moet zien, moet zien. De toekomst kan niet meer zien, wat zal zien, zal zien. Wat moet zien, moet zien, wat zal zien, zal zien. Wat ooit er moet zien, moet zien. De toekomst kan niet meer zien, wat zal zien, zal zien. Wat moet zien, moet zien. Dankjewel. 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 Wat zien moet zien, maar één ding is zeker, horizon is bierstig goed. Klasse durf ik eigenlijk wel eens te zeggen. We hebben al heel veel zittingen samen op het podium gestaan, maar nog iedere keer genieten wij hierboven en natuurlijk ook alle publiek wat je onderweg ziet tegenkomen van kwaliteiten. Schone liedjes, mooie teksten en ik zeg het ook voor deze zaal, knappe vrouwen en flinke jongen. Dat is Horizon. Prins Paul wil ook zijn dank betonen en de vrucht of je even naar boven wilt komen om samen met u ook een flesje Ierewien te drinken. En misschien hebben de goede opletters geconstateerd dat er bij Horizon één gezicht tussen zit. Dat is namelijk Peter Thijssen, die met een baard. Dan vervinkt namelijk Petri Boots,
die begin januari moeder is geworden. Een flinke dochter hebben we ons laten vertellen. En Peter Thijssen, dat is een broertje van Thea en Peter. Ga je niet hebben gevraagd trouwens. Maar ik was aan het vertellen dat Peter dus een broertje was van Petra en Thea Thijssen. En Paul Hansen, die heeft ook wat met de familie Thijssen. Dus hebben we even voor onszelf de naam Horizon veranderd in Thijssen BV onder leiding van Dorothee Cox. Nogmaals Horizon, hier heel erg bedankt voor uw schitterende optreden. Bedankt, we wensen u ook een goede en een gezellige carnaval. Tot ziens het volgende jaar, hopelijk. Mug ik van de Joekskutpijl, Twier vanaf en de Butemaars en Leo, breng Horizon dan waardig terug naar achter in de zaal en kom dan daarna alleen met uw dansmarietjes terug hierboven naar het podium. Butemaars. Dankjewel, 2 uur af. En het laatste programmapunt van deze schitterende zittingsavond, daar staat vermeld epiloog. En toen wist ik toch niet wat dat betekende, heb ik dat vanmiddag in het woordenboek opgezocht. En dat betekent eigenlijk nareden. Is dat goed, meester? Epiloog. Maar dat is allemaal zo'n moeilijke woord. Wat de bedoeling is, dat Prins Paul met prinses José en zijn 2 adjudanten even een babbeltje willen maken met prins Jeu ten Eerste. Als we het heel kort Butemarsje mogen, dan begeven we ons even naar prins Jeu ten Eerste. Leo gaat natuurlijk ook even verder met. En als eerste wil ik hier de microfoon geven aan Prins Paul, die beslist wat te zeggen heeft. Beste dreumels en dreumelinnikjes, wat heerlijk op deze manier die dolle 3 dagen te mogen beginnen. Geweldig om een heer op zo'n leuke manier te ontvangen. Een geweldige zittingsavond al geweest. We hebben al vele avonden meegemaakt, maar dit is er enorm, je moet er ook zien. Ik meen ook heel zeker dat ik iedereen erbij erin betrek, die er allemaal aan mij werken aan om er een ontzettende mooie avond te maken. Die wil ik ook zeker even allemaal bedanken. En ik ga het helemaal niet rekenen, want er zijn heel veel mensen. Maar ik begin toch op de eerste plaats door
Prins, je proficiat te wensen. Want ja, je zit toch een trapje hangen dan een keer. Want eerst heb ik toch nog moeten leren. Hè? Want jullie hebben het ons vuur gedaan. En ik ben blij dat ik hier dus bij de Prinsje op bezoek mag komen. Prinsje, ik wil met deze even hartelijk feliciteren. En natuurlijk zou ik ook nou ben ik helemaal de tekst weer. Natuurlijk zal ik ook de adjudant van Prins Jurgen moeten betrekken. Het zijn er twee die heel bekend zijn. Het zijn opa en oma van de Beuken. Dat zijn de grootouders van mijn prinses, of prinses moet ik zeggen. Die moet ook in betrekken, natuurlijk. Allah. Dan weet ik ook dat hier iemand in de zaal is. En het is, ze is Jurg. Ze is Jurg. Ja, en hoe is ze Jurg? 95 jaar. Als je me nou, ik wil er even mijn petje voor afzetten, joh. Allah. Leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria. Nou, ik wil er zelfs een speciale onderscheiding geven. De eremedaille van de prins kreeg de moeder van Frans en zij heeft het verdiend hier. Even in Frans. Daar hebben we helemaal geen moeite mee. Proficiat van mij. Zo, we hebben ze even in de bleukjes gezet. Hè. Dan wil ik even toch nog even een woordje zeggen. Even gewoon even aan de prins en de adjudanten. Want ik wens je natuurlijk hier ook een hele mooie carnavalstijd toe. Maar niet alleen de prins, want één ding is zeker, er werden bepaalde voorwaarden gesteld als ik deze ouders zou krijgen. En een van die voorwaarden was dat ik naar New York mocht gaan. Mensen, club in gras. Ze zullen me nooit met carnaval in New York krijgen, want dan huur ik hier een huis te zien tussen ons, Dreumels en Dreumelinnekes. Dat meen ik heel zeker. En andere voorwaarden worden, ik moet niet de meesterhoed hangen, maak maar geen zorgen hier. Ik wil meester zien, maar wel meester dan op het gebied van carnaval vieren. Ik wil echt heel goed mijn best doen om een heel mooie carnaval te maken. Voor jong, maar ook voor oud, voor dik en dun. Het moet een heel mooi feest worden. En er stonden 3 prachtige dagen hier voor de deur. En niet alleen in het Horstcentrum, maar ook hier in de Toeter. Dat garandeer ik dat we deze komende dagen in Berkeley heen heel mooi zullen zien. En ik ben er overtuigd van, want ik heb de hoesorg van Berkeley heen gekregen. Ik ben er overtuigd van dat hier nog heel veel van geleerd kan worden door de jonge Dreumels. En ik ben er ook heel zeker van dat hier deze prins en de adjudanten een heel mooi feest van zullen maken. En wij zullen ook een feest erbij maken. Morgen kunt u nog weer langs, morgenmiddag. En we hopen dat we een heel mooi weer erbij mogen hebben. En ik weet zeker dat het Sunke niet alleen voor ons bedoeld, maar voor heel Holst bedoeld. Voor jong en oud. En ik weet heel zeker, dan weet ik ook heel zeker, dan is er een carnavalsfeest, een carnavalsgebeuren. Dat zal 1990, zal een jaar blijven dan. Dat blijft ons allemaal heel goed in het geheugen hangen. En ja, Frans, die zei straks,
even de man even erbij betrekken. Maar ik heb ook een motor. En die zit nog wel net hier in de zaal. Maar Moeke, en ik weet niet welke camera ik moet even kijken. Deze camera, Moeke, heel veel groetjes met uw prins. Ik hoop dat meer gezien bij het raam, bij de optocht. Allemaal, in ieder geval, bij mij ook heel veel kusjes. Maar niet alleen aan mijn eigen Moeke, maar alle Moekes hier. Alle dreumermoekes wil ik echt wel een kusje geven. Ik zou willen zeggen, ik wil jullie allemaal een onderscheiding geven. Want jullie hebben gegarandeerd de sporen verdiend. Wat mij betreft, ik wens jullie hele mooie carnavalsdagen toe. Allemaal, alaaf. En nogmaals, 3 maal alaaf voor onze Dreumel. Dreumel, alaaf. Dreumel, alaaf. Dreumel, alaaf. Dankjewel allemaal. Dankjewel, Prins Paul, voor die schoonwoord die je gesproken hebt tot al de Dreumels en Dreumelinnekes. En ook bedankt voor de onderscheiding die je Mieman gegeven hebt. Ik weet niet of Prins Jeu nog iets aan toe te voegen heeft, of er nog een woordje wil zeggen. Geachte aanwezigen, feestvierende menigte. Ik kan niet anders als geheel in het kort u allen bedanken voor dit zeldzame feest wat wij op onze oude dag nog mogen meemaken. Grotendeels hebben we dit te danken aan de muzikanten hier achter ons. Ik kan ze niet met de namen noemen. Ik ben zelf dat ook, ik ken die niet. Als ze dan tegen me vertellen wat zijn, dan weet ik het wel. En nogmaals allemaal hartelijk bedankt dat u het nog voor elkaar gekregen hebt om door deze leeftijd nog zo'n feest te mogen vieren. Ook Prins Jeu, dankjewel voor deze hele schone woord. We zijn erg hier naar Berkel gekomen om en met alle onderdanen carnaval te vieren. Ik wens u nog fijne dagen met uw adjudanten, met het broedspaar. En wij gaan nou terug even naar boven en een slot aan deze gezellige zittingsavond te maken. Prins Jeu, het gaat u goed de komende dagen en de komende tijd. En met dit prinselijk onderrondje zijn we gekomen dus aan het einde van deze zittingsavond. Ik ga je besluiten, en dat wil ik op de eerste plaats doen, om alle artiesten te bedanken voor hun meewerking. Ze hebben een heel lang seizoen al achter de rug, veel optredens allemaal gehad, maar ze waren allemaal zeer bereid hier naar de toeter te komen. Bedankt alle artiesten, bedankt ook de Joekskapel. 2 voor af, dan moet ik het toch goed zeggen. Maar ja, we hebben al zoveel kapellen gehad de laatste tijd. Ik bedank ook jullie allemaal, het was een fijn publiek, het was heerlijk om hier te zien. En als laatste een woord van dank aan Anton van der Heijden op de waardige wijze waarop u onze vorst Niebes nog even herdacht hebt. Dankjewel Anton. En dan wil ik als allerlaatste me hier even omdraaien en richten naar de uittrekkende groep. Gewend, ik ben onder wat onverwachte wijze bij dit gezelschap terechtgekomen. We hebben 6, 7 avonden samen opgetrokken. Ik ben dus onverwachts iemand te vallen. Maar ik moet zeggen, hoe ik in deze groep ben opgenomen, dat heeft me enorm goed gedaan en heel veel ruggensteun gegeven. Oostwegen scheiden, ik vraag wel, als straks de neervorst gaat aantreden, geef hem dan dezelfde ruggensteun als je meegegeven hebt. Dan zal de man deze taak ook kunnen volbrengen. Bedankt, fijne carnaval. Hey joh. En als ik nou van de Joekskapel de drummer mag hebben, dan gaat dit gezelschap overlaten, want er staan nog meer onderdelen op het programma. Fijne carnaval, vastenavond samen.
Thank you.